Zo, goeiedag iedereen bij winkelcentrum Zuidpolder. Ik ben nog even bij de Blokker voor de totale uitverkoop. Nu is er al een hogere korting tot 50%. Dus even kijken. Het is nu begin van de namiddag. Dus Blokker is sinds enige tijd failliet en dus alles moet weg. Het kan natuurlijk wel interessant zijn om nog even de zaak te zien voor deze periode. Hè. Ja, 40% is al een interessante korting bijvoorbeeld. Maar hier is het maar 30% op die elektro. Bon, ja, het is dan natuurlijk wel interessant als je iets net nodig hebt. Dus hier bijvoorbeeld die kachel kan nog interessant zijn voor deze periode, 30%, 20 euro. Ons bijkomstige verwarmingselement. En voor de rest, ja, het is geen dat men kent. Spullen, als men ze niet nodig heeft, ja, koopt men ze ook niet.